Ik ben vandaag bij de Vista Inspiratietafel. Laten we even gaan kijken wat het is. We hebben een avond georganiseerd voor allerlei bedrijven, relaties van Vista, plus onze leidinggevende. En wij gaan heel graag met die mensen in gesprek vanavond. Ja, wij vinden dat belangrijk omdat wij willen naar nieuw onderwijs, naar gepersonaliseerd onderwijs en we willen veel wendbaarder zijn. En onderwijs, als mbo hebben we de bedrijven nodig om goed onderwijs te maken. Dus we gaan het vanavond over onderwijs hebben met onze bedrijfspartners. Ja, dat is goed voor de toekomst en wij hopen dat daar een aantal intensivering van onze contacten uitkomt. Maar ook een aantal goede tips over hoe we het beter kunnen doen. En misschien wat samenwerkingsafspraken. Uiteindelijk, hoe mooi technologie ook wordt, hoe goed computers en robots en algoritmes ons straks ook zullen kennen en voor ons gaan zorgen misschien, is maar één ding wat robots nooit kunnen doen. Dat is mens zijn. En dit is daar een voorbeeld van. Als je mensen bij elkaar aan een tafel zet, dan gebeuren er allerlei sociale patronen. Mensen gaan kennis maken, kennis delen, oplossingen zoeken en elkaar de hand schudden en zeggen, wij gaan dit gewoon oplossen. Dus deze avonden moet je nooit meer ophouden, zijn ontzettend belangrijk. Dus dit moet niet bij een eenmalig, gezellig, trouwens eten was geweldig, ook hier door school gemaakt begrip. Ja, toch gedaan. Ja, super. Dus alleen daarom zou ik het al vaker doen, maar nee, weet je moet elkaar leren kennen en dat kan alleen als je elkaar regelmatig ontmoet. Dus ik zou dit zeker blijven herhalen. Ik hoop dat we jullie een mooie impressie hebben kunnen geven van de inspiratietafel van het Vista College. En hopelijk tot de volgende keer.